emmertjes water halen, 2 emmertjes pompen. De jongens op de houten been en de meisjes op de klompen. Rij maar door het poortje heen, rij maar door het poortje. Rij maar door het poortje heen, rij maar door het poortje. Van je ras, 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 rijdt de koning door de plas. Van je oor door het oor, rijdt de koning door de poort. Van je bier, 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 hey! Van je 1, 2 en 3. Water halen, 2 emmertjes pompen. De jongens op de houten been en de meisjes op de klompen. Rij maar door het poortje heen, rij maar door het poortje. Rij maar door het poortje heen, rij maar door het poortje. Van je ras, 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 rijdt de koning door de plas. Van je oor door het oor, rijdt de koning door de poort. Van je bier, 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 hey! Van je 1, 2 en 3. Stop! Emmertijd! Ik ben niet te temmen, je weet toch, je kent maar eens maar één M&M. Maar ik ben M&M'er, raak niet snel als een pianostemmer. Je MC-emmer, Hij stopt niet! ik ken hem met 10 kwartalen. Wap Op de vocalen, maak die poortjes, ga mijn verhaal. Oh. Een salto mortale met Dikkie van Dalen. Dus stop en verzuip niet, ga water halen. 2 emmertjes water halen, 2 emmertjes pompen. De jongens op de houten been en de meisjes op de klompen. Rij maar door het poortje heen, rij maar door het poortje. Rij maar door het poortje heen, rij maar door het poortje. 2 emmertjes water halen, 2 emmertjes water halen. 2 emmertjes water halen, 2 emmertjes water halen. 2 emmertjes water halen, 2 emmertjes water halen, 2 emmertjes water halen, 2 emmertjes water halen, 2 emmertjes pompen, 2 emmertjes water halen. De Jan van Brussel Band is verneemd naar een hulp die te heren op de lerarenopleiding hier. Jan van Brussel. En Arie Kupers van het Friese boekingskantoor BME Boekings kwamen ze tjen in het zuiden van het Loon. Nou ja, we zitten gewoon in de muziek, dus ik kom overal en dan is er eens een keer iets in hoor. Nou, ze is eigenlijk hier via een klant van ons die dingen bij ons boekte. Die zei, nou, dan moesten ze naar deze band luisteren. Dat heb ik die en dat vond ik een hele leuke band. Live komt het heel goed over. Ja, hele vrolijke, leuke band. 2 emmertjes is een traditional, zeg maar. Ooit in de jaren 70 door hoe heet het ook weer? De Vulpoepers uitgebracht. En wij hebben het een beetje in een nieuw jasje gestoken. En nou, blijkt wel aan te slaan. Maar we spelen hem al 10 jaar onderhand, denk ik, of zo. Ja. Daarna spelen wij vooral eigen nummers. Dus wat we net hebben gespeeld, het nummer Thuis, dat spelen wij normaal gesproken ook. Dat is vooral eigen werk. Op de tijd dat ze in de Noorderwind-studio binnen is het echt carnaval. Maar ze daar net in, hè? Als we eerlijk zijn, hebben we gewoon hartstikke weinig carnaval gevierd met z'n allen. Normaal gesproken zat had ik er veel erger in. Maar nu is het eigenlijk wel rustig voor ons aan doen eigenlijk. Hè? Ja. Zo, dat is het verschil. Zij zijn in Brabant en ze zijn in Friesland en die vieren geen carnaval. En ik in Brabant om carnaval te vieren.